Wonderland is een theatrale kunstbeleving. Zoals je ziet is het een beetje anders dan anders. En het thema van Wonderland is verwondering. Dus je struikelt niet over de theekopjes en de speelkaarten. maar nee, serieus. Wonderland is, het thema is verwondering. Ik vind het belangrijk dat mensen in deze zware tijden, zoals die soms zijn, zich blijven verwonderen en positief blijven eigenlijk vooral. Ik ben super trots op de kunstenaars die hier exposeren. Dus er zijn wat gevestigde namen uit het noorden, maar ook hele toffe jonge honden van Minerva Groningen. Jongens, maak even wat geluid! Ik zit dit zo alleen te doen! Godverdomme!